is 100. Ja, het gerucht Kun je zien een dubbele deur. zich eigenlijk een beetje, een beetje op gekeken was. Hij dacht van, nou, als ze hier helemaal staan, dan zullen ze wel goed. Ja, dat is onze mazzel geweest. Hij had eerst een mazzel. Ja, nou, Nee, dat gaat. Deze continu ja, even, ja, doordat het allemaal getrokken is. Ja, precies. En nog meer zijn met rekening. Dus dit het is zo door eigenlijk hoor je de moe. Jij bent meestal toch van doen. Van het ondertoneel. Kijk, doen.